Begraafplaatsen zijn er meer dan genoeg in Nederland. Maar deze grafheuvel in de buurt van Oss in Brabant is misschien wel een van de meest bijzondere. Hij is gemaakt zo'n 5000 jaar geleden in de bronstijd. Maar het bijzondere is dat ze een tijd later, zo'n 2700 jaar geleden, een nieuw iemand hebben begraven in de grafheuvel. Dit is het Vorstengraf, de grootste grafheuvel van Nederland. Eerlijk is eerlijk, de locatie van deze grafheuvel is niet heel erg inspirerend. Misschien hoor je het wel. Ik sta pal naast de A59 en aan de andere kant ligt een groot bedrijventerrein. Daar kan deze grafheuvel overigens niks aan doen, want die lag hier eerder. Maar het verhaal van deze grafheuvel is wel heel bijzonder. We beginnen eerst met de oudste grafheuvel uit de bronstijd, de prehistorie. Mensen werden destijds vaak begraven in kuilen, kisten, urnen, grafkamers of hunebedden. En hunebedden, daar hebben we eerder een video over gemaakt. Die vind je als je hierboven klikt. Na het begraven werd er een heuvel van zand overheen gelegd en zo ontstond een grafheuvel. Vaak waren die grafheuvels alleen, maar soms vond je ze ook samen met meerdere bij elkaar. Een paar honderd meter verderop van hier ligt een heuvelveld waar de grafheuvels met palen zijn omheind. Zogeheten paalgraven. En nu weet je ook waarom het snelwegknooppunt hier in de buurt Paalgraven heet. Terug naar deze grafheuvel. Zo'n 2700 jaar geleden overleed een man. Nou ja, tot zover niks bijzonders. Die man die werd gecremeerd en zijn as werd in een urn gestopt. Ook dat was redelijk normaal voor die tijd. Maar hij werd wel op een bijzondere manier begraven, want ze hadden deze grafheuvel van 5000 jaar geleden gevonden. Ze groeven precies in het midden een enorm diepe kuil en daar lieten ze de urn in zakken. Dus ze hadden de man begraven in een al bestaande grafheuvel. En waarschijnlijk deden ze dat om een bewuste band met hun voorouders te creëren. Op zich was dat al bijzonder, maar ze waren nog niet klaar. Over die bestaande kleinere grafheuvel uit de bronstijd werd een nieuwe grafheuvel geplaatst met een diameter van maar liefst 53 meter. En je moet je voorstellen dat er in die tijd nog niks omheen lag. Geen snelweg, geen bedrijventerrein. Dus je kunt je ook voorstellen dat het best wel een duidelijk herkenningspunt was voor het landschap en haar bewoners in die tijd. De grafheuvel was natuurlijk al lang bekend hier in de omgeving, maar in 1933 werd hij herontdekt. De interesse naar de inhoud van deze heuvel groeide en flink ook. Ruim 20 materiaalspecialisten, 3 generaties restauratoren en 4 generaties archeologen bemoeiden zich met deze heuvel. En nu nog steeds worden er nieuwe inzichten opgedaan uit de vondsten uit deze heuvel. Want dat is misschien wel het meest bijzondere van deze grafheuvel. De spullen die gevonden werden bij de urn. De vorst moet iemand tussen de 30 of 40 jaar zijn geweest. Groot en gespierd. Hij werd begraven met een ijzeren wagen met 4 wielen, een bronzen wijnemmer, een slachtmes, een kokerbel en een enorm zwaard. Dit zwaard van 1,16 meter is gebogen in de urn gestopt, voorzien van goud, beenderen en lood. Misschien wel de meest bijzondere vondst in dit graf. Alle vondsten zijn online te zien op de website van het Rijksmuseum van Oudheden. Een linkje staat in de beschrijving van deze video. En zoals je ziet kun je deze grafheuvel, of in ieder geval de reconstructie ervan, gewoon bezoeken. Het ligt ook heel toepasselijk aan de Zwaardweg in Oss. Wat nu ook wel toepasselijk is alle vrienden van dit kanaal bedanken. Via petjeaf.com/weetjedatookwéér hebben zij zich aangemeld om dit kanaal te ondersteunen, zodat ik deze video's kan blijven maken. Want geloof het of niet, deze video's maken kost veel tijd en geld. Dus enorm bedankt voor jouw steun, zodat ik deze video's kan blijven maken. Ik zie je dan ook heel graag in de volgende.